Voor de eerste aflevering van In het Zonneke zitten we op de zorgboerderij in het Ravensbos en we gaan voor de zorgmedewerkers en met name klimmers in het zonneke zitten. Klimmers, we zijn in het zonneke gezet. Ook die zorgmedewerkers die hier ook werken door Pascal Raus, een van de dochters van de ouderen wat hier zijn. Wat vond ze ervan toen ze hoort dat zich in het zonneke gezet ging zweren? Ja, gewoon wel eigenlijk heel blij verrast. Ja, gewoon is op zich wel heel mooi dat we op die manier in het zonneke gezet worden. Ja, en wat vond ze ervan toen ze het hoort, was ze verrast, maar hij is het verwacht? Nee, totaal niet. Nee, want ik gewoon aan denken van, wij zouden het aangevraagd hebben. Ja. Maar ja, je doet natuurlijk heel goed werk voor de ouderen. Iedere dag zit je hier bezig voor ouderen een leuke dag te bezorgen, dat klopt toch? Hè? Ja, van maandag tot vrijdag bieden we dagbesteding aan oudere mensen die uit de omgeving. Ja. En wat doet je op zo'n dag? Dat is een beetje een vaste structuur. De luur met de taxi opgehaald en dan drinken we hier 's morgens koffie. En daarna, 's morgens dan zijn we eigenlijk wel het actiefste. Dan doen we voor de meeste activiteiten ook naar buiten. We hebben een blokket waar we houtbewerking doen. Als het weer toelaat, verwandelen iedere dag eigenlijk wel. Als het slecht weer is, dan doen we binnen bewegen op muziek. Eigenlijk ook alle activiteiten rondom de boerderie, zolang de seizoenen worden metgenomen in het geheel. 's middags we doen iedere dag een warme maaltijd koken. We doen onze bezoekers wel met helpen. En 's middags doen we veelal, ze mogen natuurlijk ook nooit eten even rusten. En dan doen we veelal 's middags een beetje cognitieve trainingen, geheugentrainingen zeg maar. Ja. En ik zie, het is allemaal heel goed geregeld in verband met corona natuurlijk. Maakt ze dat nu veel meer ouderen nog komen omdat ze toch veel die alleen in isolatie zitten? Ja, we zijn ook 8 weken toegeweest in het tijd, van maart tot mei. En toen zijn we heel langzaam opgestart met 3 VLU. En we hebben eigenlijk niet gemaakt dat nu bang worden om te komen. We hebben eigenlijk wordt iedereen wel weer heel enthousiast om te komen. Maar we hebben wel nu gezien de schermen wat we moeten zetten, ik heb er minder lui laten komen. Dus we hebben inderdaad wel vanaf augustus meer aanvragen gekregen van lui wat jij zou willen starten. Ja. Het heeft wel een ganse impact gehad denk ik, op de lui dat hij hem zette allemaal. Ja. En zelf dat ik ook nog gaat, hij begrepen, jij is niet zoveel overal heen, dat wil zorgen dat de lui zeg maar beschermd zijn, klopt toch? Hè? Ja, ik probeer me wel heel erg aan te houden. Ja. Die papa zou vinden dat niet zo leuk, maar nee. Ja, het is de bescherming van iedereen. Hè? Ja. Klimmers, dat is het niet alleen, dat zijn medewerkers, stel ze eens even voor. Ja, dat is Diana en dat is Saskia. En samen met onze vrijwilligers wat dus ondersteunen iedere dag, proberen we de lui een fijne dag te bezorgen. Ja, en die man, daar is hij ook op de boerderie? Mijn man heeft eigenlijk het boerenbedrijf. Ja. Oké. Hij verdient alleen eigenlijk hand- en spandienst als we hem nodig hebben. Maar dat is overdag eigenlijk niet echt op de zorgboerderie. Nee, oké. Ja. Nou ja, de business... Koffie drinken. De bus in het zonnetje gezet, eigenlijk gehoord, er werd uiteraard ook een leumgebied, uiteraard ook veel in medewerkers. Alsjeblieft. Dankjewel. Ja, heel blij verrast. Hè? Ja, heel mooi. Ja, ik hoop dat je het goede werk wat je doet voor alle ouderen nog heel veel jaren goed voortzetten natuurlijk. Ja, dankjewel. Merci. Schoon, ja. Dit wordt de eerste aflevering van In het Zonneke. Wilt je ook iemand opgeven, iemand wat een steuntje in de rug nodig heeft of iemand wat het goed voor een andere tijd? Mail dan naar info@inhetzonneke.tv en we wensen voor de volgende keer weer degene op bezoek.